Je hebt ergens wel eens gezegd van je bent er omdat al het andere er ook is. Ja. Kun je uitleggen wat je daarmee bedoelt? Ja, omdat je van alles afhankelijk bent. Dus je bent van de zon afhankelijk, van de regen afhankelijk, van de zuurstof afhankelijk, van allerlei wetmatigheden en invloeden, alles wat interfereert met elkaar. Ja. Dus ik denk gewoon dat het op zich alleen al, zeg op zich, een hele openbaring is als je ontdekt gewoon dat je niet op jezelf kan bestaan, dus afzonderlijk van al het andere. Want als er geen zuurstof is, zou je dood neervallen. Dus dat realiseren wij ons niet goed. Dus daarom alleen al is er eenheid en maak jij daar een onderdeel uit van. Dus als de zon niet zou bestaan of de maan of een bepaalde ster, ja, dan zou ik er ook niet zijn. Nee. Maar zou je dan kunnen zeggen dat je een optelsom van alles bent? Nee, je bent geen optelsom, maar je bent wel een uitdrukking. Ik denk dat het beter gezegd is. En het is een individuele uitdrukking, want er is ook geen blaadje aan de boom gelijk. Dus je bent toch uniek. En tegelijkertijd ben je alles, maar dat is het hele mysterie van het bestaan. Ja. Ja. Maar dan betekent dat dan ook dat je dus niet het lichaam bent? En je hebt een lichaam en je bent niet een lichaam. Je hebt een lichaam en je bent het niet. Net zo goed als ik een stem heb, maar ik ben mijn stem niet. Ja. En het lichaam is natuurlijk tegelijkertijd ook een uitdrukkingsinstrument. Ja. En zo goed als een stem ook iets uitdrukt natuurlijk. Daar kan je ook iets aan horen. Ja. Maar je drukt dan in feite op een individuele manier het niet-individuele uit. Ja. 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 En in die wonderlijke toestand leven we allemaal. En daar leven we allemaal in. Ja, en het is een groot mysterie. Is het. Ja. Ik heb het niet verzonnen, maar ja. Nee, nee. Maar hoe komt het dan dat we toch elkaar niet begrijpen? Ja, dat is een hele goede vraag, omdat we allemaal op een ander level zitten. En dat heeft natuurlijk ook met inzicht te maken in je eigen bestaan, in je eigen psychologie, hoe je in elkaar zit, hoe je geconditioneerd bent, hoe je opvoeding is, hoe de cultuur is. Dus er zijn zoveel dingen die daar een invloed op hebben. En als je opgevoed bent met van die andere is slecht, of dan is het heel moeilijk om dat patroon uit te komen en zelf een eigen oordeel te vormen. Ja, die andere is helemaal niet slecht, dat is gewoon, dat zijn de maatstaven die wij hebben. Ja. Maar het zegt niks over die andere, het is een oordeel. En dat oordeel te onderzoeken, dat brengt hopelijk inzicht dat je niet meer gaat oordelen. En oordelen over de ander is ook je afscheiden van de ander. Ja, ja, want je zet je inderdaad helemaal apart. Ja. Terwijl je toch die ander ook als klankbord, als referentiekader nodig hebt. Ja. Ja. En dus lopen we de hele dag dat in stand houden, begrijp ik. Ja, eigenlijk wel. Hè. Dus we hebben een zelfbeeld, wat weer gecreëerd is door de opvoeding die we gehad hebben. En we kennen eigenlijk niks anders dan dat. En wij denken dat we dat beeld zijn, wat we van onszelf gecreëerd hebben. Maar we zijn natuurlijk veel meer dan een beeld. Ten meer omdat het een beeld ook maar een stukje van de werkelijkheid is. Dus ja, je kan nooit een beeld zijn. Je bent altijd dat wat daar aan vooraf en voorbij gaat. Of wat het mogelijk maakt om een beeld te hebben. En je daar bewust van te zijn. En je daar bewust van te zijn, ja. Ja. Is dat de reden waarom ze dat wat je bent ook bewustzijn noemen? Ja, ik denk dat dat de reden is. Dus dat er bewustzijn is. Bewustzijn maakt alles mogelijk. Want haal bewustzijn weg en er is helemaal niks meer. En iedereen is ook bewust, dat is ook het mooie. Ja. Alleen zou je natuurlijk wel gradaties kunnen aanbrengen dat sommige mensen meer bewust zijn dan anderen. Maar bewustzijn is er altijd. Ja, is dat zo? Kan dat, een gradatie in bewustzijn? Ja, ik geloof dat Alexander Smit eens een keer gezegd heeft, er zijn geen gradaties van bewustzijn, maar alleen maar van onwetendheid. Oké. Okay. Dus als je het op die manier ziet, dan kan je zeggen van ja, je bent meer of minder bewust van jezelf. Ja, op die manier. En ik denk wel dat het de opdracht van het leven is om gewoon bewust van jezelf te worden. Ja, om alle lagen er een beetje af te pellen. Nou, dat gebeurt vanzelf. Dat gebeurt vanzelf. Ja. Want? Ja, omdat het leven gewoon zo in elkaar zit. Hè. Dus je hebt een beeld van jezelf. Je denkt dat je zus of zo bent. En door zelfonderzoek kom je erachter dat je toch niet was zoals je altijd had gedacht.
Maar bij veel mensen werkt het mechanisme ook zo dat er juist steeds meer beelden bij komen en steeds meer bedenking. Want dat doen de meeste mensen, die proberen het beeld kloppend te maken. Hè? Je moet hier aan voldoen, daar aan voldoen, daar aan voldoen. Maar de werkelijkheid is gewoon altijd veel groter. Dus er is geen één beeld wat de hele werkelijkheid dekt. En dat hebben we altijd heel slecht in de gaten. Dus de werkelijkheid is altijd veel meer dan het beeld dat wij er overheen gooien. En op het moment dat we dat ontdekken, dat we geen beeld zijn, maar het bewustzijn of dat wat vooraf aan beelden gaat, dan komt het er toch anders uit te zien, want dan is het beeld niet zo belangrijk meer. Dan weet je gewoon, nou ja, dat is een beeld, maar meer niet. En hoe werkt dat dan uiteindelijk door in mensen? Nou, normaal werkt het zo dus dat mensen zich identificeren met een beeld en dan komen ze in de problemen, want dan blijkt ineens de realiteit heel anders te zijn dan ze gedacht hadden. Terwijl als ze dus beseffen dat ze geen beeld zijn, hè, maar dat wat beelden mogelijk maakt, dan komt het meer één op één te vallen met de realiteit. Dan neem je de realiteit zoals die is. En het is natuurlijk weer niet aan de beeld te beantwoorden. Dus als je daar geen concepten van maakt, geen ideeën over hebt, dan vloei je gewoon samen met dat wat is. Omdat het beeld dan alles mag zijn wat het is? Ja, eigenlijk ook wel, want het ene beeld is niet meer of beter dan een ander beeld. Maar gewoon beseffen dat je geen beeld bent, dat je beeldloos bent, om zo maar te zeggen. Ja. Dat is de belangrijkste ontdekking. Toch zoeken mensen juist graag ook weer een begrenzing om zichzelf te kunnen definiëren. Ja, maar dat mag ook. Hè? En in het sociale verkeer is dat hartstikke handig. Hè? Dus wat ik zeg bij de bakker van, mag ik een onsje brood? Hè? Dan wil ik gewoon dus dat hebben. Dan heb je het niet over bewustzijn of andere zaken of zo. Nee, want dan weet die bakker niet aan wie die het moet geven. Nee, dus ik bedoel, voor het sociale verkeer is die begrenzing is natuurlijk hartstikke handig. Ja. Alleen we blijven daar een beetje in vastzitten. Ja, over het algemeen wel. Ja. Is het mogelijk dan om daar voortdurend tussen te switchen? Dus bij de bakker ga je eventjes uit van ik ben dit ding, dit lichaam. En dan loop je met het brood de deur uit en dan kun je dan ineens weer even... Ja, dan kan je uitzoomen als het ware. Hè? Ja. Ja. Maar je kan je bewust zijn van zowel de voorgrond dus als wat er gebeurt, als de achtergrond. Dat is mogelijk. Ja. Maar de meeste mensen zijn dus echt heel vernauwd. Dus geïdentificeerd met iets dat ze gewoon die ruimte, die achtergrond, waar alles in opkomt en waar alles weer in verdwijnt, niet opmerken. Ja. Het is natuurlijk moeilijk op te merken als die geen fysieke kenmerken heeft. Nee. Inderdaad. Geen kenmerken überhaupt eigenlijk. Nee. Dus wat moet je dan nog opmerken? Wat kun je dan nog opmerken? Ja, nou, je kan opmerken dat je het opmerken zelf bent. En dat lijkt een heel cryptische omschrijving natuurlijk. Maar je kan merken ergens van dat jij bewustzijn bent. Hoewel het geen kleur heeft, geen smaak heeft, geen vorm heeft. En toch voel je ergens van, ja, er is alleen maar bewustzijn en ik ben dat en alles past in dat bewustzijn, want daar kan ook niks buiten vallen. Ja. En dat betekent ook dat er niks weg hoeft, want er is gewoon maar één bewustzijn. Mm-hmm. En dat is het mooie ervan. Is het dan te vergelijken met dat mensen bijvoorbeeld als ze een stuk tekst lezen op papier, alleen de letters zien en vergeten dat ze op een stuk papier zitten en dat de letters draagt? Ja, dat is een goede metafoor, ja. En als je ze opwijst van, ja, maar dat papier is er dus tegelijkertijd ook, die draagt de letters, dan kun je het zien. Ja, inderdaad. Ja. Ja. Dus dan ben je niet alleen het golfje, maar dan ben je de zee ook. Ja. Nou, het interessante is, binnen de gestaltpsychologie zeggen ze dat het dus onmogelijk is, dat je de voor- en de achtergrond tegelijkertijd... Ja, nou, je bent je bewust van de voorgrond, maar je bent je ook bewust van die achtergrond, want anders zou er ook niks op de voorgrond kunnen zijn. Want dat wordt gedragen doordat de achtergrond er is. En de illusie is dan dat alleen die voorgrond er zou zijn. Ja, van dat wij denken dat het enige is wat bestaat. En ook dat daar ons geluk van afhangt. Hè? Want we zeggen ook altijd, ja, er moet dat zijn, hè? Of dat moet weg. Dus in feite, we kijken in feite naar de tekst die er staat. En die moet dan ook wel een beetje leuk zijn. Ja. Dus wij hebben een heleboel voorwaarden en condities ervan. Het leven moet voldoen. Maar het leuke van het leven is dat het gewoon nergens aan voldoet. Nee. Ja? Dus ik zeg wel eens van het moment is nooit zoals het hoort. Want het moment is altijd nieuw. En zoals het hoort is altijd
het verleden. Is al zoals jij gedacht hebt zoals het zou moeten zijn. Ja. Nou, en zo gaat het lekker niet. En iedere keer word je met je neus, ik heb ook een grote neus, op de feiten gedrukt dat het niet zo is. Ja. Dus we lopen eigenlijk te vechten tegen de bierkaai. Ja, want vechten is altijd tegen de bierkaai. Want je kan niet tegen het leven vechten. Je kan niet tegen het geheel vechten. Want dan zou je er iets uit moeten halen en dan is het geheel niet meer. Dus vechten is sowieso verloren zaak. Maar ja, je moet je pijn doen om een keer te weten dat je iets niet moet doen. Net zo goed als je hand brandt aan het vuur. Maar ja, dat is één keer en dan doe je het echt nooit weer. Hoef je niet in een boekje apart te gaan zitten lezen van, oh, ik mag mijn hand niet in het vuur steken. Maar ik ken heel veel mensen die ontzettend vaak proberen het leven naar hun hand te zetten. Elke keer dat je teleurgesteld wordt en des te fanatieker ermee doorgaan. Ja. Nou ja, daarvan zou je kunnen zeggen dat die het niet goed begrepen hebben. En ook geen begrip van zichzelf vooral hebben. En dan gaan ze keihard werken om dat dan beter te krijgen. Ja. En dan zijn ze nog weer hetzelfde bezig als dat ze al deden. Ja, en dan stapelt zich het op en dan creëer je een hele hoop ellende. Waarvan het ook heel moeilijk is om die film ook weer terug te draaien. Dus heb je identificatie op identificatie op identificatie. En op het laatste dan weet je echt niet meer wat je bent. En dan pak je alles maar aan om, om het recht te breien, maar het is niet recht te breien. Dus de spirituele zoeker is eigenlijk de meest geïdentificeerde van allemaal? Ja, dus eigenlijk wel, ja. Ja. De spirituele zoeker is geïdentificeerd met zijn zoektocht, totdat hij merkt dat hij de gezochte zelf is. Dus, en dan pas, als dat kwartje valt, dan keert het om en hoeft hij ook niet meer te zoeken. En dan is die hele spanning die is dan ook weg. Maar aan de andere kant, je moet net zo lang zoeken totdat je in de gaten krijgt dat je niet meer moet zoeken. Dus je kan dat niet van tevoren voorkomen of zo. Nee. Als er in een boekje staat, ja, je niet moet zoeken. Maar ja, jij bent de zoeker, dus je zoekt. Maar als je ziet dat het niet te vinden is, dan dus zie je het. De stroom moet uit de ventilator, hij mag nog een tijdje nadraaien, dat gaat vanzelf. Maar het moet gewoon een keer zijn dat er geen stroomtoevoer meer is. Die metafoor vind ik niet helemaal goed. Okay. Maar, het is zo van dat als je gezien hebt zoals het is, hè, dus dan zeg jij van, nou, dan draait die ventilator door. Eventjes toch? Ik vertaal dat meer als dat het door het psychische systeem nog heen moet zakken. Hè, ja. Want je bent gewend dit zus en zo te doen. Hè. Het moet echt door het systeem heen zakken om het inzicht wat je hebt gekregen, om dat zijn werk te laten doen. Ja. En dat kan kwestie van dagen zijn, maar ook van jaren of van tientallen jaren. Maar dat hangt heel erg af van wat er vroeger in je jeugd is gebeurd en of die conditie, die geconditioneerdheid, hoe sterk die is.